Fiona plant. Die doet het zo goed. Kijk. En daar hebben we een hele grote. Kijk. Hij kan nog groter worden. Hij rust daar voor scholen. Daar nog meer. Hier nog een. Allemaal Fiona's. Nog meer. Kijk de vorm. En het is super lekker. Antroa, dit is de Afrikaanse Antroa. Ziet er een beetje anders uit. Op zich is de smaak ook oké. Madame Jeannette. Ook voor scholen. Kleine aubergines. Pompoen gaat ook de lucht in. Tahebla doet het goed. Bitawiri doet het goed. Nenwa of Troy. Ook allemaal pepertjes. Tomaatjes. Tomaatjes. Heerlijk in Boeko. Bitawiri. Moxalesi te maken. Kijk, daar ook tomaatjes. Datura. Basilicum is kaal gevreten door rupsen. Komkommer. Nog meer komkommer. Hier ook. En daar een hele joekel. Een joekel, een joekel. Ra. Wat is dit? Zoveel. Zoveel. Kijk eens. Een paar dagen later. En kijk, wat een joekel. Een joekel. Kijk eens, hoe groot wordt die. Groot. Nog groter. Nog groter. En nog meer. Nog meer. Nog meer. Een mooi hartje. Groter en groter. Net als in een kerstboom hangen ze. Maar die grootte is heel bijzonder. Echt heel bijzonder. Fiona. En kijk daar, een hele grote joekel. Fiona. Hier, daar nog meer. Daar nog meer. Heel veel. Kijk daar. Kijk daar.